Er is niks vervelender dan een magazijn pakken en erachter komen dat deze lek is of niet goed werkt. Wij vertellen jou graag hoe je dit kan voorkomen of oplossen. Gas- en CO2-magazijnen hebben een goede luchtafdichting nodig. Als er namelijk ook maar een klein lek optreedt, zul je merken dat je snel druk verliest. Wat het schietplezier niet ten goede komt. Gelukkig is er een manier om deze lekkage zelf te kunnen repareren. Vandaag behandelen we twee typen magazijnen, namelijk die voor gas- en CO2 airsoftpistolen. We pakken als eerst een gasmagazijn erbij. Als voorbeeld hebben we hier een Glock-magazijn. Maar eigenlijk werkt elk gasmagazijn in de basis hetzelfde. Het kan alleen zo zijn dat jouw magazijn een iets andere layout heeft en afmetingen voor onderdelen. Wat hebben we hiervoor nodig? Een ventielsleutel. Deze is bijvoorbeeld van Element. Lekzoeker. Wij gebruiken deze van Worth. Smeermiddelen. Gun grease van Abbey. En een schone doek. Om te beginnen gaan we kijken waar het magazijn lekt. Dit werkt in principe hetzelfde voor zowel een gas- als een CO2-magazijn. Gebruik hiervoor altijd een vol patroon of zwaar gas, zodat er voldoende druk is. Door te luisteren waar het magazijn lekt of deze in te sprayen met lekzoeker, kom je er vaak al gauw achter waar het probleem zit. Kun je de lekkage niet vinden, maak je dan geen zorgen, want vandaag gaan wij alle mogelijke lekkende onderdelen gewoon bij langs. Laten we beginnen met het gasmagazijn. Zorg even dat je al het gas eruit schiet of uitlaat, zodat de druk weg is. Het uitlaatventiel is het eerste onderdeel wat we gaan behandelen. Deze kun je meestal vinden op de achterzijde van het magazijn. Om het uitlaatventiel los te draaien, lijn je deze twee uitkepingen van de ventielsleutel uit met de inkepingen op het ventiel en kun je deze losdraaien door middel van een beetje druk te zetten en deze tegen de klok in te draaien. Waarna je deze er in de meeste gevallen zo uit kunt pakken. Mocht dit niet lukken, maak dan even gebruik van een pincet of een klein tangetje. Eenmaal het ventiel uit je magazijn gaan we deze controleren. Neem de afdichtingsrubbers en bewegende onderdelen af met een doek en controleer of de afdichtingsrubbers onbeschadigd zijn. Kijk hierbij ook of de O-ringen niet uitgedroogd zijn. Als dit allemaal in orde is, kun je het ventiel smeren. Doe dit vooral rond de afdichtingen en bewegende onderdelen. Waarna je het uitlaatventiel terug kunt plaatsen in het magazijn. Waar ook lekkage kan ontstaan, maar wat eigenlijk niet heel vaak voorkomt, is de lipseal. Dit onderdeel kan uitdrogen waardoor er lekkage kan ontstaan. In sommige gevallen is het opnieuw smeren van dit onderdeeltje genoeg. Maar je kunt hem gelukkig ook gemakkelijk vervangen, mocht het niet meer te redden zijn. Je tikt deze pinnetjes eruit, waardoor de bovenzijde van het magazijn eruit kan. Bij sommige magazijnen is dit 1 pinnetje, bij andere 2 en zo heb je ook weer varianten waar het er nog meer zijn. Dit doe je vanaf de linkerzijde vanaf het magazijn, waardoor de gehele bovenkant eruit kan. Je kunt zien dat de lipseal er dan redelijk los in zit en ook dus gemakkelijk te vervangen is voor een nieuwe. Mocht je je magazijn bijvoorbeeld ook willen aanpassen voor andere weersomstandigheden, dan zijn er ook lipseals te krijgen die hier speciaal voor geschikt zijn. Nu we de bovenkant van het magazijn hebben gehad, kunnen we de onderzijde gaan controleren. Aan de onderzijde beginnen we met het controleren of de vulnippel goed functioneert en vastzit, of misschien sluit de gehele onderkant niet meer zo goed aan door een versleten afdichting. Door een beetje olie op de nippel te doen en deze zachtjes in te drukken, kunnen we deze smeren en controleren of hij nogal goed functioneert. Mocht dit niet hebben geholpen, dan zit de lekkage waarschijnlijk in een versleten afdichting. Om dit te controleren gaan we de onderkant van het magazijn loshalen. Met een inbussleutel of schroevendraaier haal je de onderkant van het magazijn los. Waarna een veer en afdichtingsrubber meekomt. In de onderzijde die je net hebt losgehaald zit nog de vulnippel gemonteerd. En deze gaan we ook loshalen. Hiervoor gebruik je deze zijde van je ventielsleutel en zet een beetje druk tijdens het losdraaien. Nu we alle onderdelen los hebben, kunnen we gaan schoonmaken.
De vulnippel maken we op een soortgelijke manier schoon als het uitlaatventiel. Neem met een doekje alles goed af en plaats daarna een beetje smeersel tussen de schroefdraad en de rubbers aan. Waarna je deze weer terug kan plaatsen op zijn plek. Zodra het ventiel terug op zijn plek zit, kunnen we beginnen met de rest van de onderkant, zoals het schoonmaken van het afdichtingsrubber en deze controleren op eventuele scheurtjes. Mocht dit allemaal in orde zijn, dan gaan we deze ook smeren met gun grease. Dit vooral bij de afdichtingsrubbers. Dan kunnen we nu de onderkant terugplaatsen. Als alles weer op zijn plek zit, kun je de schroeven weer aandraaien en het kapje aan de onderkant er weer op doen. Hopelijk zijn nu alle lekkages gedicht. Laten we dit voor de zekerheid nog even controleren op de testbaan. Bij een CO2-magazijn gaat het net even wat anders. Maar ook bij deze hebben we, net zoals het gasmagazijn, een ventielsleutel, smeermiddelen en een schone doek nodig. Mocht je dit nog niet hebben gedaan, dan beginnen we met het verwijderen van het CO2-patroon. Zorg er wel voor dat dit patroon eerst leeggeschoten is. Als het patroon namelijk nog onder druk staat, zal deze zichzelf lanceren zodra deze losgedraaid wordt. Hierna kunnen we het uitlaatventiel een tikje aandraaien om te kijken of dit het probleem oplost. Heeft dit niet geholpen, dan gaan we het uitlaatventiel losdraaien om deze te controleren en schoon te maken. Maak het ventiel vooral goed schoon bij het kunststofgedeelte en op het schroefdraad. Nadat je alles schoon hebt gemaakt, kun je het ventiel terug in het magazijn monteren. Je kunt hierbij beter niet het ventiel smeren. Dit kan namelijk vuil aantrekken en dat zorgt weer voor meer problemen bij het kunststofonderdeel. Als laatste kun je nog een beetje smeermiddel op een gebruikt CO2-patroon smeren en deze gebruiken om de aansluiting tussen je CO2-patroon en het magazijn te smeren. Herhaal dit een aantal keer zodat er voldoende wordt aangebracht. Bij CO2-magazijnen kan het zo zijn, net als bij gasmagazijnen, dat de lipseal lekt. Deze vervang je bij CO2-magazijnen op dezelfde manier als gasmagazijnen, zoals we hiervoor al even uitgelegd hebben. Hopelijk heeft onze video je geholpen met de lekkage of het onderhoud van je magazijn. Mocht het toch niet helemaal gelukt zijn of loop je tegen een ander probleem aan, dan horen wij dit graag. Onze werkplaats kan je dan van dienst zijn. Vergeet je daarnaast niet te abonneren en deze video te liken. Tot de volgende keer.